ik weet niet welke spellen allemaal aan bod komen of hoe het loopt, maar er komen heel veel leuke video's aan. Blijf vooral kijken, abonneer en vergeet vooral niet een duimpje omhoog te doen. En we gaan verder met het volgende spel. Het is nu tijd voor leuke dingen. Het volgende spel dat we gaan doen, Suus. Dat is, nou ik heb de naam denk ik zelf verzonnen, maar het heet beschuitfluiten. Het is de bedoeling dat je een hele beschuit in je mond duwt en dan wie het eerste een fluitend geluid uit zijn mond krijgt, is de winnaar. Ik kan zo al best moeilijk fluiten. Maar echt, ik moet echt een hele beschuit in mijn mond doen. Ja. Oh wauw. Nou, dat gaat wel lukken. Oké, maak hem maar open. En het is dadelijk gewoon, oh ja, ik heb ze een paar keer laten vallen, don't blame me. Dat is echt zo. Dankjewel, dankjewel. En ik heb ook een hele. Ja, het schijnt echt heel moeilijk te zijn, omdat je mond helemaal droog wordt. Dus als je hem in je mond hebt, moet je beginnen met fluiten. Ja. Tel jij af? 3, 2, 1. Mijn mond. Ja, mama. Oh. Ik heb er vandaag gewoon dik ingemaakt. Ik ben er echt goed in. Oh, wauw. Het zit nog overal. Echt. Oh mijn god. Kijk hier. Ja, vies. Vies is dat daar? Ja, je alles zit onder, zegt ze ook. Ja, je hebt ook overal liggen blazen. Oh, dat was echt heel moeilijk hoor. Ik zei het je. Oh wauw, ik dacht echt, maar ik kan sowieso best moeilijk fluiten. Maar toen het helemaal droog werd, lukte me gewoon niet. Je had hem vrij snel. Ja, ik ben heel goed in fluiten dus. Ja, is gewoon zo. Ik ben ook eens aangeschoten, ja? Mee op sollicitatiegesprek. Wat ben je goed in? Fluiten. Mag ik ook een keer winnen, ja? Ik durf niet te lachen, ik voel dat overal beschuit zit. Doe maar niet. Voor vandaag ben jij de winnaar. I love it! Ik ben een keer niet de lul. Ik ben zo vaak de lul, mensen. En dit keer is gewoon Peter de lul. Oh, en wat ga je met me doen dan? Ik blijf gewoon schoon. Ik ga van je hoofd een cupcake maken. Ik verzon dit gewoon even ter plekke. Ik mag ook een mooi... Oh, ze heeft ook een keer gewonnen hoor. Ze mag eindelijk eens een keer mij... Hé, maar luister, de vorige keer had ik ook slijm over me heen gekregen. Ja, ik ook. Ja, dat zijn natte stukken. Ik kom er niet uit! Jawel. Hoe dan? Ja, G, daar kom je toch wel echt niet aan. Hij is nog goed, hè? Is hij niet meer goed? Nee. Nee, echt niet, serieus. Oh my god. Hij is al een half jaar overdaad. Oh nee, Suus. Echt waar. Zet ik gewoon een spekker. Ik ben zo blij dat ik eindelijk een keer gewonnen heb. En ik een keer niet vuil word. Gewoon weer deze kleren naar huis kan. Oké. En ik ga nou van jouw hoofd een cupcake maken. Oh mijn god, ik heb goede kleren aan. Nou, die ga je niet uittrekken. Het zijn jonge kijkers. Mijn kleren hebben ook altijd wat te verduren. Oh mijn god. Ja. Is nog niet klaar, is nog niet klaar. Oh mijn god, oh mijn god. Ik ga je koekje van eigen tegen, jongen. Er moet ook nog wat aardbeiensaus in. Wat voor een avond! Voor al die keren dat ik de lul was.
Chick kan er niks aan doen. Vies. Die ketchup. Nee, mama. Hachi. Nasty. Jij ziet uit. Jij ziet uit. Ik wilde gewoon niet douchen. Dan moet ik alweer douchen. Mijn ringen, alles zit eronder. Van wie is die ring? Ja, van mijn oma. Oh, wat aardig. Mijn nieuwe broek met ketchup. Zullen we samen douchen? Jazeker, kom. Dit is echt... Oh, grond, alles weer. Had je het niet verwacht? Nee, alweer niet, maar vorige keer heb ik me dat ook geflikt. Vorige keer flikte je en ik trap er gewoon weer in. Ik was zo lekker bezig. Nou, bedankt voor het kijken mensen. Het was weer leuk. Het is weer geëindigd zoals het moet eindigen. Altijd bij ons blijkbaar. En ze hadden het weer niet verwacht. Ach, ik snap het gewoon niet. De vorige keer flikte die het me. En ik trap er gewoon weer in. Kijk die muur weer. Echt, het stinkt hier jongens. Oh ja, heb je geen extra kleding meegenomen? Nee, ik wist gewoon dat ik ging winnen. Ik had geoefend thuis. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei. Laat nog leuke spelletjes voor ons achter. Dankjewel chat. Kom maar gaan douchen. Oh nee, laat ik ook nog mijn bier vallen. Maakt toch niet uit joh. Kijk hoe het eruit ziet. Was gezellig. Doei. Je kunt er niet lopen zo glad is het.